Welkom dames en heren, vuurmensen. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun. Deze week is van de week van de 14 tot 24. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week, het Tower moment is hier voor waterman, weeskol of tweeling. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. De energie van a Stenbock person, moeilijkheid komt tot een eind. Mensen recognize wat een waterman, weeskol of tweeling heeft gedaan. Communicatie tussen een waterman en een boodschappenvrouw laten zien de waarheid over Alio en wie Alio is, oké? Dus een problematische situatie komt op voor jullie Leo. Jullie Leo at collaborate. Jullie Leo en jullie lover had some sort of verkering. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen hebben gewoon tekstbericht van twee mensen zitten lezen en kom achter en recognize de leugens en deceptiveness van een waterman, weeskol of tweeling person. Deze waterman mensen en hoe deze waterman mensen hebben stad gekregen is gewoon gebaseerd op een geheim. Mensen recognize iets over een waterman mensen en some sort of a verkering. Oké? Dus een eind voor een situatie. Een ram is nou van op de hoogte en weet precies wat is gebeurd. Er is some sort of financial moeilijkheid. Sommige van jullie staan stevig op je schoenen. Er is heel veel conflicts tussen twee mensen. Mensen krijgen inzicht en recognize wat is daar. Moeilijkheid voor een Leo-man en een Leo-vrouw. Moeilijkheid voor een Leo-man en een boodschappenvrouw. Mensen recognize wat de Leo-man en de boodschappenvrouw heeft gedaan. Een waterman, weeskol of tweeling person wordt ontslagen. Mensen recognize hoe een waterman, weeskol of tweeling is in some sort of organisatie terechtgekomen. Mensen krijgen some sort of inzicht en nou is van op de hoogte. Moeilijkheid voor jullie boodschappenperson is nou tot een eind gekomen. Jullie boodschappenmensen. Some sort of communicatie tussen jullie boodschappenmensen en een waterman. Mensen recognize hoe vreselijk een situatie is en wat jullie hebben gedaan. Teken een stiermaak of stenbok. Een stiermaak of stenbok vrouw is nou beschermd. En some sort of a good news komt voor een stiermaak of stenbok vrouw. Vanwege mensen is nou van op de hoogte de leugens, de leugens en deceptiveness of een waterman. Dit is echt een waterman. Mensen recognize wat de waterman heeft gedaan. Mensen zijn van op de hoogte en hebben some sort of inzicht of een waterman en wat de waterman heeft gedaan. Mensen recognize dat de waterman creëert heel veel chaos en heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Een waterman wordt hier gepakt voor. Een waterman had samengewerkt met jullie boodschappenvrouw en Leo in order te krijgen iets. Mensen recognize, een moeilijkheid komt op voor een waterman person. Mensen recognize dat de waterman person is gedroven door de duivel. Dus hier zie je een stiermaak of stenbok. Jupiter is in stenbok. Deze person gaat door some sort of financial moeilijkheid. Het komt door een waterman. Een waterman is zeer deceptief. Deze waterman is 50 jaar en ouder en is zeer deceptief. Communicatie tussen deze waterman en een boodschappenvrouw. Mensen recognize wat deze waterman en een boodschappenvrouw heeft gedaan. Dus jullie boodschappenvrouw wordt gepakt. En jullie boodschappenvrouw hebben een stenbokvrouw tegengewerkt. Jullie boodschappenvrouw samen met een waterman. Communicatie tussen jullie boodschappenvrouw en een waterman komt tot een eind omdat mensen is nou
van op de hoogte wat jullie boodschappenvrouw en de waterman heeft gedaan tegen een steenbokvrouw. Dus ik zie dat een waterman heeft geen recht op een huis. Mensen nou recognize de logens en deceptiveness. Mensen recognize dat de waterman en zijn boodschappenvrouw hebben creëerd some sort of a fraud and illusion. Mensen nou recognize dat deze waterman heeft geen staat op een huis. Oké, goed nieuws komt binnen omdat mensen recognize hoe zeer devious en dat deze waterman person is een criminal. There's conflicts met een waterman person omdat het touwe moment komt voor een waterman person. Mensen recognize dat deze waterman person heeft gelicht en bedrieger over een situatie, oké? Dus ik zie some sort of a moeilijkheid in a corporation institution voor een waterman person. Mensen nou recognize wat deze waterman person heeft gedaan. Dus de waarheid is nou uit. Jullie boodschappenvrouw. Jullie boodschappenvrouw gaat de waterman person opgeven. Jullie boodschappenvrouw heeft besloten. Jullie boodschappenvrouw nou zie de waarheid over een waterman. Some sort of a communicatie is nou boven water. Oké, ik zie some sort of a bescherm. Ik zie dat deze vrouw zit haarzelf te beschermd van jullie. Een eind komt op de moeilijkheid, financiële moeilijkheid dat jullie creëert voor deze stiermaker of steenbok person. Ja, een touwe moment. A tower moment for a waterman person in a corporation institution. Some sort of a new start that a waterman person will in a corporation institution come to an end. Moeilijkheid for some sort of a new start surrounding some sort of a geheim. Okay. A stiermaker of steenbok person krijgt some sort of a goede nieuws. Deze person staat stevig in zijn schoenen. Deze person recognize some sort of a secret affair dat jullie boodschappen of een Leo hadden met de waterman. And it's surrounding a house. Mensen nou recognize. Dus wat is deze waterman? We gaan even kijken wat is deze waterman. Wat op deze waterman? Wat op deze waterman? Ja, deze person is mentally disturbed. Oké, wat heeft deze waterman? Sommige van jullie hebben iets mee te maken met de waterman. Deze waterman is niet goed. Yes. It's over a house. Een jonge dame. En je wordt succesvol over deze waterman. Deze waterman created some sort of a probleem voor een huis of iemand house. En een huge succes voor een jonge dame. We weten niet wie is deze jonge dame, maar het is niet jullie. Oké. Een jonge dame gaat even opgeven wat een waterman heeft gedaan. Oké. Dus een jonge dame of iemand wordt succesvol over this. En we gaan even kijken. A tower moment conflicts. A tower moment over some sort of a new start. The fool and the moon. Good news come for a steenbok person. But the steenbok person is now van op de hoogte over some sort of a secret love affair. Dat iemand heeft gekregen. Mensen now recognize wat is gebeurd. Ja, een onderzoek wordt geplaatst aan een waterman. Tower moment voor een waterman. Dus het is zoiets als jullie Ram Leo boodschappen het samengewerkt met de waterman. En deze waterman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht tegen een stiermaker of steenbokvrouw. Deze stiermaker of steenbokvrouw komt in some sort of a financial moeilijkheid. Maar dit komt door de eind. Mensen nou recognize dat een waterman is degene dat plaatst deze person door een financial moeilijkheid. Mensen nou recognize dat een waterman is de duivel itself. Oké, en dit is het, want Jupiter, als je bekijkt, de 2 van Pentacles is Jupiter in steenbok. Dus een steenbok komt in financial moeilijkheid.
door een waterman. Een waterman creëert some sort of a chaos voor deze Stenbock-vrouw geldt. Mensen nou zien hoe gemeen een waterman-person is om de tekstbreak tussen jullie boodschatten en de waterman laten opleven hoe gemeen een waterman-person is. Dus de waarheid is nou boven water gekomen en mensen, het touwe moment omdat er onderzoek wordt gedaan aan een waterman. En deze waterman creëert heel veel chaos. En voor een leerman probeert steermaker of Stenbock-person op te lichten. Er is een bescherming omdat deze steermaker of Stenbock-person stond stevig op in de schoenen. Ze heeft gevochten. Dan het komt tot een einde. Een ram-person is nou gepakt. Mensen nou recognize wat een ram-person heeft gedaan. Er is heel veel tekstbreak en communicatie tussen mensen dat leven op dat de boodschappenvrouw was degene dat have een hele dingen zit te runnen, oké? Dus de boodschappenvrouw is nou geen heel veel problemen eind voor boodschappenvrouw, omdat er heel veel informatie komt uit over een boodschappenvrouw, wie deze vrouw is en wat deze vrouw heeft gedaan. Dus een boodschappenvrouw is er nou gepakt voor some sort of deceptiveness. Ja. De moon in boodschappen. Dus de geheim of een boodschappenvrouw is nou boven water gekomen. En voor de geheim wat de boodschappenvrouw heeft, omdat mensen recognize communicatie, tekstbreak tussen een waterman en een boodschapperson. Mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen hebben gecollaboreerd en samen gedaan. Dus some sort of a break en communicatie. Nou, de situatie, omdat hier Jupiter is in Stenbock. Jupiter is in Stenbock. En met de energie van Jupiter in Stenbock, this moeilijkheid en financial moeilijkheid dat was creëerd. Mensen is nou achtergekomen de geheim surrounding the financial moeilijkheid. Waarom iemand had some sort of a financial moeilijkheid is dat door andere mensen creëren some sort of a disillusion voor een steermaker of Stenbock. En deze steermaker of Stenbock komt daaruit. Dus mensen nou recognize dat een huis is niet voor een boodschappenvrouw. Nope. Nope, nope, nope. Oké. Alright, want deze boodschappenvrouw, ja, mensen krijgen inzicht over hoeveel geld een rammelige boodschappenvrouw en hebben af of een huis genomen. Mensen now recognize the criminal offense of a rammelige of boodschappenvrouw and the family. Dat deze rammelige of boodschappenvrouw had some sort of a documentatie. Zij en de lover, die speelt een situatie. Een rammelige of boodschappenvrouw, mensen now recognize a huge success over deze mensen. Ja, omdat die recognize dat een rammelige of boodschappenvrouw in nog een land. Mensen nou recognize wat deze man en zijn moeder heeft gedaan. Wat deze man en zijn moeder heeft gedaan. Het touwe moment voor deze man en zijn moeder. Omdat mensen is er nou van op de hoogte en recognize wat deze man en zijn moeder heeft gedaan. En hoe deze man en zijn moeder hebben creëerd some sort of a fraud. En over de gemeen relatie wat deze man heeft. Mensen nou recognize en zien de waarheid of een situatie. En is nou van op de hoogte. En recognize de oneerlijkheid van een waterman en zijn moeder. Waterman en zijn liefde. Wat hun heeft gedaan tegen een Stenbock person. Dus echt een huge succes voor een steermaker of Stenbock person. Mensen nou recognize wat deze mensen hebben gedaan. Dames en heren, als je kan niet goed bij iemand doen, doe geen slecht. Oké? Namaste.